Goedenavond voetbaljeugd uit de gemeente Nederweert en omstreken. Leuk dat jullie allemaal meedoen. We gaan jullie 100 vragen stellen, verdeeld over 10 categorieën. Voor elk goed antwoord krijgen jullie 1 punt. Na elke 10 vragen dienen jullie de antwoorden binnen 1 minuut door te mailen naar het volgende mailadres: voetbalquiznederweert@gmail.com. Ik herhaal, voetbalquiznederweert@gmail.com. Na elke 10 vragen doormailen, AUB. Dit doen we om fraude te voorkomen. Vermeld naam, leeftijd, woonplaats bij elke ronde, alstublieft. Dat is heel belangrijk. We willen jullie ook vragen om het eerlijk te houden. Niet opzoeken en niet jullie ouders om hulp vragen. Er is 1 winnaar, die krijgt de hoofdprijs. En andere prijzen worden verloot onder alle deelnemers. Dus iedereen heeft evenveel kans op een prijs. De sponsoren zijn Pins & Pints Bowling, Lokt Financieel Advies Hans van der Boom, Lindknapen, Kolenpluim uit Meijel, Jamin Mollemans uit Eindhoven en uiteraard Nederweert 24. Nogmaals, niet opzoeken AUB. We hebben 1 barragevraag, mocht iemand van jullie gelijk eindigen. Deze barragevraag mogen jullie nu 1 minuut over nadenken en voor vraag 1 op het antwoordformulier invullen en straks met de eerste 10 vragen meesturen. De barragevraag heeft niets met voetballen te maken, het is ook een gok. Hier komt de vraag. Op welke datum in 2012 kregen Paul van der Zanden en Neeltje Vaas, eigenaren van Pins & Pints Bowling, verkering met elkaar? Jullie krijgen nu 1 minuut de tijd voor deze datum. Ik zal ook 1 keer het mailadres noemen, dat is voetbalquiznederweert@gmail.com. Nou, nu gaan we beginnen met de quiz. Succes allemaal! Ik zal eerst de 10 categorieën noemen waarmee we gaan spelen. Nummer 1 is Eredivisie, dan komt logo's, dan de Premier League, spelerspaspoorten, amateurvoetbal, stadions, keukenkampioen-divisie, EK-WK, Champions League en de laatste categorie is FIFA 2020. Categorie 1, de Eredivisie. Vraag 1. Welke Nederweertenaar debuteerde dit seizoen in de Eredivisie? Kan iets beter voetballen dan jou, wat dan? Nou, het schijnt wel, ja. Ja, klopt. En ook beter op stap gaan trouwens al. Ja, gaat hij wel? Ja. Vraag 2. Hoe heet het stadion van FC Twente? Het oude stadion, Rick, met de centelbaan was. Dikman? Ja. Feyenoord wel eens verloren, geloof ik toen. Ja, regelmatig zelfs. Waar niet? Dat is zeker waar. Vraag 3. Welke van de 4 Limburgse clubs heeft de meeste punten behaald in de totaalstand van de Eredivisie? Vraag 4. Ik speel momenteel bij een van deze 3 clubs en heb bij 2 andere gespeeld. Utrecht, Rode JC en Feyenoord. Wie ben ik? Vraag 5. Bij welke amateurclub was de huidige trainer van FC Groningen werkzaam
voordat hij in de Eredivisie ging trainen? Vraag 6. RKC, ADO, FC Twente, Vitesse en Emmen. Hoeveel van deze clubs hebben een buitenlandse coach? Op dit moment dus, hè? Niet op het begin van het seizoen, op dit moment. Vraag 7. De Derbystar is de officiële bal van de Eredivisie. Welke twee clubs uit de huidige top 5 van de Eredivisie spelen niet met een Derbystar, maar met Adidas? Eén punt per goed antwoord. Vraag 8. Het mooiste stadion van Nederland, de Kuip, werd in de jaren 30 gebouwd. Tussendoor, in de jaren 90, heeft deze een facelift gekregen en werd nogmaals verbouwd. Wie was de eerste tegenstander van Feyenoord na deze verbouwing? En die wedstrijd werd overigens met 0-2 verloren. We hebben een tip voor jullie. De tegenstander staat in de top 8 van de Eredivisie. Vraag 9. Welke club hebben John van Loen, Gregor van Dijk, Henk Vrezer, Alfons Groenendijk, Morten Kubo, Raymond Atteveld en Willem Jansen gemeen? En dan de laatste vraag van de eerste ronde. Noem de 4 Zuid-Amerikanen in de selectie van Feyenoord. En dan willen we jullie nu vragen om de antwoorden door te sturen. En ze moeten over een half minuutje bij ons binnen zijn om mee te strijden om de prijzen. Even toetsenbouwen. Daar zijn we weer. Wij hebben inmiddels de meeste e-mailtjes ontvangen. De laatste zullen zo binnendruppelen. Wij gaan alvast eventjes een introotje maken met ronde 2. De ronde logo's zien jullie. Die zit eigenlijk heel simpel in elkaar. Jullie zien hier als voorbeeld het oude logo van de mooiste club van de hele wereld, Ajax. Zometeen zien jullie 10 andere logo's van clubs waar dat de naam van de club weggehaald is. De vraag is heel simpel, van welke club zien jullie het logo afgebeeld? Ik zou zeggen, we gaan van start met vraag 11, logo 1 dus. We gaan naar vraag 12, de tweede.
We gaan naar vraag 13. Deze club speelde 50 jaar geleden een hele belangrijke wedstrijd, geloof ik, hè? En die verloren ze volgens mij, Ja. toch? Klopt. Kansloos. We gaan naar vraag 14. Volgende, vraag 15. Iets met een farmaceut ook dan? Sorry? Iets met een farmaceut. Vraag 15. Ja, klopt. Vraag 16. De bijnaam van de club staat hier afgebeeld. Dan gaan we naar vraag 17. Deze club heeft net zoveel sterren op een shirt staan als die van jou, Rick. Net zo weinig eigenlijk. Vraag 18. Daar heb ik alleen nog angstige momenten gekregen. Afgelopen seizoen inderdaad, dat was geen makkie. Dan gaan we naar de ene laatste, vraag 19. En de allerlaatste alweer van ronde 2, vraag 20. Mochten jullie zover zijn, kunnen jullie alvast weer de mailtjes voorbereiden. Vergeet niet de naam, leeftijd en woonplaats te vermelden. Wij gaan heel eventjes een korte pauze inlassen en wij komen zo meteen bij jullie terug voor ronde 3. Succes met invullen!
te aanseren. We gaan verder met de volgende ronde, ronde 3. Maar eerst willen we daar nog een oproep doen voor een moeder die misschien kan knippen. Ja, die een knipachtergrond heeft, die het niet zo nauw neemt met de coronamaatregelen voor 10 minuten of zo. Want ik begin een matje te krijgen en ja, dat vind ik echt niks. Dus mocht er een moeder zijn die toevallig mee aan het kijken is met een knipachtergrond die 10 minuten tijd heeft voor mij, ik hoor het wel. Voorwaarden voor het uiterlijk? Of, Nee. Okay. Ronde 3, de Premier League. Vraag 21. Een rekenvraagje over rugnummers bij Liverpool. Ik ga een voorbeeld geven over mijn eigen club Feyenoord. Nummer 1 heeft bijvoorbeeld Justin Bijlo, nummer 4 Senesi, tel die bij elkaar op. Antwoord is 5, Cristiano Haps. Dus jullie tellen de rugnummers van Virgil van Dijk en Georgino Wijnaldum bij elkaar op. En dan komt er een andere Liverpool speler uit. Dus de getallen optellen en dan krijg je het antwoord en daar hoort weer een Liverpool speler bij. Wie is deze Liverpool speler? Vraag 22. Wie is deze speler? Vraag 23. Jullie zien op de volgende pagina de opstellingen van 2 Premier League clubs in een onderlinge wedstrijd op 7 maart 2020. Dit was tevens de laatste wedstrijd tot nu toe van dit Premier League seizoen. De vraag is, om welke 2 clubs gaat het? Excuus. Vraag 24. 2 Nederlandse Premier League spelers hebben op dit moment een Portugese manager, coach. Noem 1 van deze 2 spelers. Ik heb als hint. 1 speler is reservekeeper en de ander speelt pas sinds de winterstop. Ze spelen uiteraard bij dezelfde club, maar 1 van de 2 is voldoende. Vraag 25. Jullie zien op de volgende pagina alle shirtjes van de clubs die dit seizoen uitkomen in de Premier League. De shirtjes van 2 clubs ontbreken. Welke clubs zijn dit? En de hint is, bij beide clubs speelt een Nederlander. 1 punt voor elk goed antwoord. Vraag 26. Bij welke club die afgelopen seizoen promoveerde naar de Premier League, keept Tim Krul dit seizoen? Vraag 27. Jullie zien zo meteen een rijtje Nederlandse spelers. Deze hebben allemaal voor dezelfde Engelse club gespeeld. Eentje staat hier nog steeds onder contract. Welke club bedoelen we? Vraag 28.
Een beetje topografie. Welke huidige Premier League club is het meest noordelijk gelegen? En de hint is, we spelen de Tyne Wear Derby tegen Sunderland AFC. Vraag 29. Voor welke Premier League club is de bijnaam de Toffees? Vraag 30. Jullie zien zo meteen 9 Premier League spelers. Als je van al deze spelers de eerste letter van de achternaam pakt, krijg je de voor- en achternaam van een andere Premier League speler. Naar welke speler zijn we op zoek? Dus nog een keer, jullie zien 9 spelers. Als je van al deze spelers de eerste letter van de achternaam pakt, krijg je de voor- en achternaam van een andere Premier League speler. Naar welke speler zijn we op zoek? Als toevoeging hebben we bij de laatste speler die rechts beneden staat, zoeken we de spelersnaam die op zijn wedstrijdshirt staat. Succes! Jullie hebben nog 20 seconden. Dat was hij. De antwoorden weer doorsturen, AUB, en dan beginnen we over een half minuutje met de volgende ronde. Yes, daar zijn we weer. De antwoorden van ronde 3 die zijn weer allemaal binnen. Jullie hebben al gezien wat de ronde 4 is, het spelerspaspoort. Heel even een korte uitleg voordat we daarmee gaan beginnen. Jullie zien dadelijk 10 spelerspaspoorten dus van spelers die nog actief zijn. De vraag aan jullie is, naar welke speler zijn we op zoek? En als extra vraag hebben we van ieder spelerspaspoort 1 club laten ontbreken. Dus we zijn op zoek naar de speler, daar krijgen jullie een half punt voor. En we zijn op zoek naar een ontbrekende club en daar krijgen jullie ook een half punt voor. Clubs waar een pijltje voor staat, heel eventjes een korte uitleg nog, dat betekent dat ze daar verhuurd aan zijn. We geven als dat de spelerspaspoorten in beeld zijn ook nog wel even korte tekst en uitleg. Dus ik zou zeggen we gaan beginnen met vraag 31. Daar gaan we. We zijn dus op zoek naar een speler die al interlands gespeeld heeft voor jeugdelftallen van Spanje. En we zijn op zoek naar een Nederlandse club waar hij aan verhuurd is door Manchester City, zoals dat jullie zien.
32. We zijn dus op zoek naar iemand die vanaf 2016 16 interlands voor Nederland gespeeld heeft. En hij is op het moment speler van kwartfinalist Atalanta Bergamo. Kwartfinalist Champions League. En we zijn dus op zoek naar een Nederlandse club, zoals dat jullie zien. Dan gaan we naar vraag 33. Hier ook een aantal clubs op het moment spelend voor FC Emmen. En we zijn op zoek naar een Nederlandse club waar dat die tussen 2012 en 2014 actief voor was. Vraag 34. Zoals jullie zien zijn niet heel veel clubs gespeeld. We zijn op zoek naar de Duitse club waar dat deze speler actief was voordat hij de transfer naar Liverpool maakte. Vraag 35. Op zoek naar een Nederlander, 4 interlands gespeeld. En we zijn ook op zoek naar een Nederlandse club. Tussen 2014 en 2016 was hij daar actief. Dan gaan we door naar een internationale speler. Speelde al sinds 2007 interlands voor Chili. We zijn op zoek naar de club waar dat hij in Europa zijn carrière begon. Welke Duitse club? De volgende, vraag 37. Genoeg informatie, ja, daar hoef ik niet te veel bij te vertellen. Zoals jullie zien, een Nederlandse club. Zijn we op zoek. Vraag 38. De club waarna dat we op zoek zijn, staat ook een pijltje bij. Dus daar is hij is door FC Twente verhuurd, zeg maar. Hij is echt goed, hè? Ik ben er nooit zo'n fan van geweest, maar zijn statistieken, ja, die liggen er niet ondertussen. Dan gaan we naar de ene laatste vraag van ronde 4 alweer, 39. Ook weer een verhuurde club, zijn we naar op zoek. 3 seizoenen in totaal zelfs verhuurd geweest. Al een beetje weinig gescoord, zie ik. En dan gaan we naar de laatste. Een echte clubhopper, zoals we dat noemen.
carrière gestart bij Feyenoord. We zijn op zoek naar een Engelse club, waar hij aan verhuurd is toen hij onder contract stond bij Real Madrid. Jullie kunnen de onderste regel niet zien, krijgen we hierdoor, dus ik zal even erbij vermelden dat hij na Sparta bij Kozakken Boys zijn dat is een amateurclub, zijn carrière vervolgd heeft. Voor degenen die die informatie nodig hadden om tot het goede antwoord te komen. Dan hebben jullie nu weer een half minuutje de tijd om de e-mails in orde te maken en door te sturen. Dan hebben wij weer eventjes een korte pauze en zijn we over 2 minuutjes bij jullie terug met ronde 5. We gaan verder met ronde 5, amateurvoetbal. Vraag 41. Hoe heet het sportpark van RKSVO? Zoals jullie zien kunnen jullie deze mooie sjaal winnen van RKSVO. Een van de prijzen beschikbaar gesteld door Locht. Even correctie. Dit is de sjaal die jullie kunnen winnen van RKSVO. Sponsor Locht, Hans van der Boom. Vraag 42. Welke amateurclub in de gemeente Nederweert heeft de nieuwste accommodatie? Vraag 43. Hoeveel wedstrijdvelden heeft Meerveldia? Lees de vraag goed. Hoeveel wedstrijdvelden heeft Meerveldia? Vraag 44. Hoe heet de hoofdtrainer van Eindse Boys 1? Hij is 2 keer bijna gepromoveerd, maar net niet. Degraderen kan hij niet, geloof ik, hè? Het is het laagste van het laagste, toch? Ja, Ja, klopt.
Vraag 45. Op welke afstand moet een muurtje officieel staan bij een vrije trap? Inclusief centimeters. Vraag 46. Mirafeldia-trainer André Boesse heeft als jeugdtrainer gewerkt bij een betaald voetbalorganisatie. Welke club was dat? Vraag 47. Ik was trainer van Heidhuizen en Roggel. Momenteel doe ik vrijwilligerswerk bij mijn amateurclub. Tevens heb ik een eigen bedrijf en ga ik graag naar VVV en Feyenoord kijken. Wie ben ik? Als tip willen we erbij zeggen, hij is nu verkapt trainer van een amateurclub in ons dorp. En één aanvullende nog, er staat dat hij graag naar Feyenoord gaat kijken, maar dat lijkt me sterk. Toch is het zo. Vraag 48. Wat is momenteel in Limburg de hoogst geclasseerde amateurclub? Als aanvulling, dus de club die het hoogste speelt en in die klas ook het hoogste staat. 49. Wie is vorig seizoen landskampioen geworden op het hoogste niveau van de amateurs? En vraag 50. Naar welke club vertrekt FKCO-speler Rickert Dings na dit seizoen? Jullie krijgen weer een half minuutje om de vragen door te mailen. Yes, de mailtjes zijn weer allemaal netjes binnengekomen. Dat betekent dat we doorgaan met ronde 6, ronde stadions, zoals jullie hadden kunnen zien. Ook weer hier even een korte uitleg, die staat hier vermeld. Jullie zien zo dadelijk 10 stadions, soms van boven, soms van binnen, soms maar voor een deel. En misschien herken jij wel eentje uit FIFA 20 of een ander voetbalspel. Je krijgt een punt als je weet welke club dit stadion is, dus in dit stadion speelt. En je krijgt ook nog een half punt bonus als je weet hoe het stadion heet. Sommige stadions hebben een sponsornaam, die is goed. Als dat je de oude naam weet, noteer die ook, die is ook voldoende, zeg maar. We letten niet op spelfouten. Je krijgt een extra tip, de oneven nummers zijn stadions in het buitenland en de even nummers zijn stadions in Nederland. We beginnen met stadion 1, dus we beginnen met een stadion in het buitenland. Daar gaan we. Moet je ooit geweest zijn, toch? Ja. 1-0 verloren, Ajax destijds.
Dat was de eerste. Dan gaan we weer naar de volgende, een Nederlandse. Geven we niet veel van prijs. Dus dan zou het een makkie moeten zijn. Vergeet dus niet de naam van het stadion te vermelden en de club die erin speelt voor de extra bonuspunten. Dan gaan we naar de derde, weer een buitenlandse. Dan gaan we naar vraag 54, de vierde. Karakteristiek beeld. De vijfde, weer een buitenlandse. Deze kun je misschien herkennen van FIFA 20. Mijn clubje nog gruwelijk genaaid afgelopen seizoen. Gaan we naar vraag 56. Kijk goed. Dan gaan we naar vraag 57. Als tip, het is een buitenlandse club, maar ze spelen dus niet in Europa. We zoeken een club buiten Europa. Als tip, er is op het moment een Nederlandse trainer actief bij die club. Dan gaan we naar vraag 58, weer naar Nederland. Als tip, deze club speelt niet op het hoogste niveau. Dan gaan we naar de één laatste vraag, de laatste buitenlandse. Er zijn twee clubs actief, één is voldoende, mag ze ook alle twee noemen. En dan gaan we naar de laatste, weer een binnenlandse. Kijk goed, dat is een foto van bovenaf. Je kunt er wel ergens aan zien waar de club afkomstig van welke club het is. Dat was de laatste alweer. Een half minuutje de tijd weer voor de vragen door te mailen. Hebben we weer ietsje korte pauze van maximaal 2 minuten en dan gaan we weer door met het volgende blok. Tot zo.
Ronde 7, de keukenkampioen-divisie. Vraag 61. Vanaf het seizoen 2018-2019 heet de eerste divisie de keukenkampioen-divisie. Wat was voor de keukenkampioen-divisie jarenlang de naam van de eerste divisie? Vraag 62. Welke keukenkampioen-divisiewedstrijd wordt hier gespeeld? Jullie zien 2 logo's van clubs. 1 punt voor elk goed antwoord. Vraag 63. Welke huidige eredivisiespits werd in het seizoen 2003-2004 namens AGOVV topscorer van de eerste divisie? De hint is, deze speler scoorde ooit namens het Nederlands elftal op een WK en werd ook 2 keer topscorer van de eredivisie. 1 keer kampioen Daan in de eredivisie? Ja, nog niet zo heel lang geleden. Hè? Er komt nog geen tweede bij. Nee. Vraag 64. Dat is een meerkeuzevraag. Uit welke provincie was dit seizoen, 2019-2020, een club actief in de keukenkampioen-divisie? Was het Groningen, Drenthe, Utrecht of Zeeland? Vraag 65. In het weekend van 6 maart werden de laatste wedstrijden van de keukenkampioen-divisie van dit seizoen gespeeld. Voor welke 2 clubs waren dit de opstellingen in een onderlinge wedstrijd, die met 3-0 gewonnen werd door de thuisclub? Dat is de bovenste opstelling. En de hint, bij de uitspelende club is de rechtse opstelling, speelt de Nederweertenaar. Ik zei natuurlijk bovenste, maar dit is uiteraard de linkse. En de uitspelende club is de rechtse. Vraag 66. Uit hoeveel teams bestond de keukenkampioen-divisie dit seizoen, 2019-2020? Vraag 67. Voor welke keukenkampioen-divisieclub is Jantje Smit al vanaf 1 december 2013 bestuurslid? Vraag 68. Uit welke stad in de Achterhoek komt de Graafschap? Vraag 69. Wie werd in het seizoen 2018-2019 kampioen van de keukenkampioen-divisie en speelde dus dit seizoen in de eredivisie? Vraag 70. Over welke keukenkampioen-divisieclub gaat dit verhaaltje? Deze club speelt sinds het seizoen 2005-2006 betaald voetbal. Tot en met het seizoen 2009-2010 speelde deze club onder de naam FC Omniworld. Deze club kwam nog nooit uit in de eredivisie. Het stadion van deze club heet het Janmar Stadion. En als je de accommodaties van de jongteams niet meetelt, heeft deze club het kleinste stadion van de keukenkampioen-divisie. De grootste nederlaag die deze club ooit leed in het betaalde voetbal was 12-1 verlies tegen Sparta in het seizoen 2010-2011. Bekende oudspelers van deze club zijn Nordin Amrabat, Oussama Assaidi, beide nog in de tijd dat de club FC Omniworld heette, Vincent Janssen en Pablo Rosario. Over welke club gaat het?
En jullie krijgen weer een half minuutje om de antwoorden door te mailen. En dan gaan we door met de volgende ronde. Ja, de mails zijn weer allemaal netjes binnengekomen. Jullie hebben gezien dat we beginnen met ronde 8, EK, WK. 10 verschillende vragen over de EK, WK geschiedenis van Nederland of in zijn algemeen. We gaan beginnen met de eerste vraag van die ronde, vraag 71. Komt-ie. Wie is er nog altijd topscorer aller tijden voor Nederland op WK's? Dus welke Nederlander heeft er de meeste doelpunten gemaakt op WK's? En een beetje als hint, nog altijd, dus het is niet in een recent verleden. Het record staat al even. Leg met de kapper eraan. En als laatste tip, een frietent in Nederweert is naar deze speler vernoemd. Of cafetaria. Cafetaria. Cafetalia. We gaan nou naar vraag 72. Tijdens welke WK-finale vond dit legendarisch moment plaats? De foto die jullie zien, welke editie van de WK-finale was dit? Ja, een jaartal willen we graag hebben. Vraag 73. Wie was er tijdens de kwalificatiereeks voor het EK 2020 of 2021 dus de algehele topscorer? Als tip, hij speelde het vorige seizoen, 2018-2019, ook de Champions League finale. Vraag 74. Op het WK 2018 schitterde Nederland door afwezigheid. Wat was het WK daarvoor dat Nederland moest missen? Vraag 75. Welke twee landen speelden het vaakst tegen elkaar in een WK-finale? Met andere woorden, wat is de vaakst gespeelde editie van een WK-finale? Als voorbeeld, het vorige WK-finale Frankrijk tegen Kroatië. Als jij meent dat die editie bijvoorbeeld 3 keer heeft plaatsgevonden op andere WK's en de finale, vul je die twee landen in. Dan gaan we naar vraag 76, een meerkeuzevraag.
De play-offs voor het EK 2020, EK 2021 dus, moeten nog gespeeld worden. Welke van de volgende teams neemt daar geen deel aan? A. Schotland, B. Wales, C. Ierland of D. Noord-Ierland? Meer keuze, kun je anders schokken, dus we gaan door naar vraag 77. In welk land wordt het WK van 2022 georganiseerd? Ook weer een snelle, we gaan dus door. Vraag 78. Jullie zien zo meteen de topscorer van het WK 86 afgebeeld. De vraag is, wie zoeken we? Als tip krijgen jullie, hij is al sinds jaar en dag presentator van het voetbalprogramma Match of the Day op BBC. Hier zien jullie hem. Hij kreeg nooit een gele kaart in zijn carrière. Nee. Welke beroemde uitspraak is er weer van hem? Dat weet ik niet. Voetbalspelletje bestaat uit 11 tegen 11 en op het eind winnen de Duitsers, Duitsers altijd. ja. Geloof ik. Ja. Ja, is genoeg. Vraag 79. Eén laatste van deze ronde. Op jeugdtoernooien presenteren de Nederlandse teams doorgaans ook heel aardig. Op het WK onder 17 van afgelopen jaar, 2019, in Brazilië haalde Nederland de halve finale. Door welk land werd Nederland door strafschoppen toen uitgeschakeld? En dan gaan we naar de laatste vraag. Weer een meer keuze. Wat is geen speelstad van het EK 2020 of 21 zoals jullie willen? Is dat A. Londen, B. Brussel, C. München of D. Kopenhagen? Yes, dat was ronde 8 alweer. Weer een half minuutje de tijd voor de mails door te sturen. Naam, leeftijd, woonplaats. En dan gaan we over 2 minuten beginnen met het laatste blok van 2 rondes. Tot zo.
Voordat we beginnen met de laatste 2 rondes wil ik graag nog even de sponsoren benoemen en ook de prijzen die ze beschikbaar hebben gesteld. De hoofdprijs komt van Pins Pines Bowling. Dat is een arrangement voor 6 personen om te bowlen, 2 uur lang, inclusief een drankje. Door Paul van der Zanden en Neeltje Vaas. Een snoeppakket van Jamin Mollemans uit Eindhoven. Een mooi topmodelboek voor de vrouwelijke deelnemers of de zusjes van het Kolenpluim in Meijel. Scheenbeschermers van Locht, Hans van der Boom. En een mooie sjaal van RKSVO, ook van Locht, Hans van der Boom. En uiteraard mag Nederweert 24 in dit rijtje ook niet ontbreken. Dan gaan we beginnen met ronde 9, de Champions League. Vraag 81. Welke club won in 2018 de Champions League? Vraag 82. Wie was tegenstander van Barcelona in de kwartfinale van de Champions League in 2019? Groetjes, Sam Knapen. Vraag 83. Hoe heet de doelman van Champions League deelnemer Club Brugge? Vraag 84. Wie was de laatste doelpuntenmaker van Feyenoord in de Champions League? Is dat kindvalhek of hebben we daarna nog meer gewonnen? Een paar. Dat was niet kind van. Vraag 85. Hoe heette de Champions League voordat het in 1992 deze naam kreeg? Vraag 86. Noem de 3 ploegen die Ajax vorig seizoen trof vanaf de 8e finale tot en met de halve finale in de Champions League. Volgens mij op de dag af een jaar geleden. Is dat zo? In ieder geval de De halve finale? halve finale eerste wedstrijd. Toen leek het nog goed te gaan. Ja. Vraag 87. Hoe heet de trainer van veelvuldig Champions League winnaar Real Madrid? Vraag 88. Hier mogen jullie even over denken. Lille had in deze Champions League reeks maar 1 punt in de groepsfase. Welke andere ploeg behaalde ook maar 1 punt? Sarah, jij vroeg of dat ik jouw naam wilde noemen bij deze. Vraag 89. Welke 4 Duitse ploegen nemen dit seizoen deel aan de Champions League? En dan de laatste vraag van deze ronde. Wat is de kledingsponsor van Champions League deelnemer Bayern München?
Jullie mogen de vragen doormailen. Daar hebben jullie weer 30 seconden voor. En dan gaan we verder met de laatste ronde. Ja, de mails zijn weer binnengekomen netjes. We gaan van start met ronde 10, de laatste ronde. Zoals jullie zien, de FIFA 20 ronde. En heel even weer een korte uitleg hierbij. Jullie zien al de playercard van Messi, of die hebben jullie in beeld gezien. En jullie hebben er waarschijnlijk meer verstand van dan mij. En daar staan alle voetbalkwaliteiten benoemd met andere kenmerken. Hè? De nationaliteit, de club en de totale score. Jullie krijgen zo meteen 10 kaarten te zien. Bij iedere kaart ontbreekt informatie. Bij de ene is dat de foto, bij de andere bij de naam uiteraard bij iedereen. Bij de andere is dat de nationaliteit, de club. Aan jullie de vraag, welke speler zoeken we? We hebben alleen maar spelers gekozen die in de top 100 van FIFA zitten qua player skills. Dus aan de hand daarvan, aan de hand van die hint, kunnen jullie de spelers raden. Ik zou zeggen, we beginnen met spelerkaart 1. Welke speler zoeken we hier? Dat was speler 1 waar we naar op zoek waren. We gaan naar vraag 92, speler 2. Dan gaan we door naar speler 3. Dan gaan we naar de volgende speler 4. Ietsjes meer geholpen, de foto staat er zelfs bij. Speler 5 komt eraan, vraag 95. Speler 6. Het logo van de club is iets anders zoals het er echt uitziet. Het heeft te maken met rechten, portretrecht geloof ik. Hè? Dan gaan we naar de
zevende speler waar we naar op zoek zijn. Vraag 98. En dan gaan we naar de ene laatste vraag van vanavond, 99. En de allerlaatste, jongens en meisjes, vraag 100. Oké. Ja, we zijn weer terug. We hadden eventjes een technische storing. De batterij van de microfoon was op. Dus we gaan weer van start met vraag 1. De antwoorden. Komen ze. Welke Nederweertenaar debuteerde dit seizoen in de Eredivisie? Aaron Bastiaans. Het naam van het stadion van FC Twente. De Grolsvesten.
De 4 Limburgse clubs. Welke club de meeste punten behaalt in de Eredivisie? Roda JC. Utrecht, Roda, Feyenoord. Speelde op het moment bij Utrecht, bij Roda en Feyenoord gespeeld. We zijn op zoek naar Gustafsson. De trainer van Groningen. Vorig seizoen bij Kozakken Boys. Ex-Feyenoorder ook natuurlijk. Vraag 6. RKC, ADO, Twente, Vitesse en Emmen. 2 clubs daarvan een buitenlandse trainer. ADO en Twente. Vraag 7. De Derbystar spelen op dit moment Feyenoord en Ajax mee. Die spelen dus met Adidas, sorry. De Kuip werd gerenoveerd voor de laatste keer in de jaren 90. Speelde tegen Willem II en verloren daarvan met 0-2. John Verloen, Van Dijk, Fraser, Groenendijk, Scubo, Atteveld, Jansen speelden bij Roda JC allemaal. De 4 Zuid-Amerikanen van Feyenoord, Senesi, Bottegien, Sinistera en Tapia. Ga door naar de logo's. Atalanta Bergamo, Benfica, Celtic, Everton, FC Basel, Leicester City, Olympique Marseille, Telstar, Werder Bremen en Valencia. Gaan we door met de ronde Premier League. Het rekenvraagje. Wijnaldum met rug nummer 5, Virgil van Dijk met 4, maakt 9 en daar speelt Firmino mee. Dit is Jack Grealish, speler van Aston Villa. De 2 opstellingen. De laatste wedstrijd tot nu toe in de Premier League gespeeld. Arsenal en West Ham United. De 2 Nederlanders spelen op dit moment bij Tottenham Hotspur onder Mourinho, Michel Vorm en Steven Bergwijn. Eén van de 2 was voldoende. De shirtjes. Wij waren op zoek naar Brighton en Hove Albion en naar Watford. Speel allebei een Nederlander bij. De club waar Tim Krul mee promoveerde, Norwich City. Het rijtje spelers, en jullie zien ze allemaal, Marco van Ginkel speelt er nog. Chelsea waren we naar op zoek. De noordelijkste club die de derby tegen Sunderland spelen, Newcastle United. De bijnaam Toffees is van Everton. Het rijtje spelers, nog heel even snel allemaal afgaan. De S van Schmeichel, de A van Aubameyang, de D van Dyer, de I van Iwobi, de O van Oxlade-Chamberlain, de M van Martial, de A van Ake, de N van Noble en de E van Ederson maakt Sadio Mané. Daar waren we naar op zoek. De spelerspaspoorten. Dit is Angelino, die op huurbasis bij NAC Breda actief was. Hier zagen jullie Martin de Roon, die bij Atalanta Bergamo speelt, die bij Heerenveen speelde, die zochten we. Anko Jansen, die speelde het jaar daar bij de Graafschap. Dit is Firmino, die in Duitsland voor Hoffenheim speelde. Wout Weghorst, die bij Heracles Almelo nog speelde in Nederland. Arturo Vidal, de Chileen, die zijn Europese carrière bij Bayer Leverkusen begon. Lasse Schöne, die voordat hij naar Ajax ging bij NEC Nijmegen speelde. Steven Berghuis, die verhuurd was aan VVV Venlo. Thibaut Courtois, die verhuurd was door Chelsea aan Atletico Madrid. En clubhopper Royston Drenthe, die aan Everton verhuurd was. De vragen amateurvoetbal. Het sportpark van RKSVO De Houakker. De amateurclub met de nieuwste accommodatie in Nederland, SV Leverhooy. Meervelde heeft 3 wedstrijdvelden. Naart Vaas is de hoofdtrainer van Eindse Boys 1. 9 meter en 15 centimeter is de afstand waar een muurtje op moet staan. Trainer van Meervelde, André Boesen, is bij Fortuna Sittard actief geweest als trainer. We waren hier op zoek naar Hans van de Boom. Vraag 48, de hoogst geclasseerde amateurclub die ook in die klasse het hoogst staat is EVV. Echt. Vorig seizoen is AFC uit Amsterdam algeheel landskampioen geworden bij de amateurs. En RKSVO-speler Rickert Dings vertrekt naar Marvelde uit Veldhoven. De stadions.
Jullie zagen hier het stadion van Borussia Dortmund, het Signal Iduna Park of Westfalenstadion. Feyenoord zochten we hier uiteraard met de Kuip. FC Barcelona met Camp Nou of Nou Camp. VVV Venlo met de Koel of Saicon Stadion de Koel of Covebo Stadion de Koel. Deze konden jullie herkennen uit FIFA van Chelsea, Stamford Bridge. Hier zagen jullie het stadion met het dak wat ingestort was of omgewaaid zoals je het wil hebben van AZ, AFA Stadion. Het stadion waar Frank de Boer trainer bij is, die club. Atlanta United, het Mercedes-Benz Stadion. De club uit de Jupiler League, FC Eindhoven, Jan Lauwer Stadion. Hier spelen AC Milan en Internazionale. AC Milan in het San Siro en Internazionale in het Giuseppe Meazza. En hier zien jullie Sparta. Op de voorgrond zien jullie ook duidelijk het kasteel of Sparta Stadion. Dan gaan we naar de keukenkampioen-divisie. Die heette hiervoor een hele poos de Jupiler League. Daan, tellen we Spangen ook goed? Ja, Spangen tellen we ook goed als dat bij Sparta als stadion genoemd is. De wedstrijd die hier wordt bedoeld, Go Ahead Eagles tegen Cambuur Leeuwarden. Hier waren we op zoek naar Klaas-Jan Huntelaar. Hier een beetje een instinker, want uit Utrecht speelt Jong Utrecht. En die zijn actief in de Jupiler League. Moet je maar net eventjes opkomen. Vraag 65, de opstellingen. Jullie zien Excelsior tegen MVV, Joris Gooien bij MVV. De keukenkampioen-divisie bestond uit 20 teams. Jan Smit, bestuurslid van FC Volendam. De Graafschap komt uit Doetinchem. FC Twente werd vorig seizoen kampioen, waardoor dat ze dit seizoen in de Eredivisie speelden. En het verhaaltje ging over Almere City. Dan gaan we door naar het EK. De topscorer aller tijden. Er is een frietent hierna genoemd. Het goudhaantje Johnny Rep. 2006, de WK-finale vond dit plaats. De kopstoot van Zidane. De topscorer, algehele topscorer van de kwalificatiereeks, Harry Kane namens Engeland. Nederland moest in 2002 voor de laatste keer voor 2018 het WK missen. West-Duitsland of Duitsland tegen Argentinië is 3 keer in finale geweest, dus die wedstrijd zochten we naar. De play-offs, ze nemen allemaal deel behalve Wales, want die zijn al geplaatst voor het EK. Het WK van 2022 wordt in Qatar georganiseerd. De topscorer van het WK 86, Gary Lineker, hier afgebeeld waren we naar op zoek. Nederland onder 17 werd uitgeschakeld door Mexico op het WK in Brazilië. En Brussel is geen speelstad van het EK 2020. Gaan we naar de Champions League. In 2018 won Real Madrid de Champions League, toen voor de 3e keer op rij. De tegenstander van Barcelona in de kwartfinale van de Champions League in 2019 was Manchester United. De doelman van Club Brugge, Simon Mignolet. De laatste doelpuntenmaker van Feyenoord, Rick, wil jij het nog eventjes zeggen? Jeremiah Saint-Juste. Yes. Heb je die toen nog gezien, die goal? Toen was ik al weg. De Champions League heette de Europa Cup 1 voor 2092. Ajax speelde tegen Real Madrid, Juventus en Tottenham Hotspur. En daar eindigde het helaas ook. De trainer van Real Madrid heet uiteraard Zinedine Zidane. Lille haalde 1 punt. De andere ploeg die ook maar 1 punt haalde, Racing Genk. De 4 Duitse clubs, Bayern München uiteraard, Dortmund, Bayer Leverkusen en Red Bull Leipzig. De kledingsponsor van Bayern München is Adidas. Dan gaan we naar de FIFA cards. Jullie zagen als eerste de bruine. Verschil met Hazard, als dat jullie dan misschien in de war waren. Hazard staat in FIFA als linksbuiten en niet als attacking midfielder. De tweede, Kimmich, de rechtsback van Duitsland. Lacazette, de spits. Je kon misschien nog een beetje twijfelen met Benzema, maar de echte kenners haalden de skills eruit en die zagen dat het Lacazette was. De volgende zagen jullie een foto van, Milinkovic-Savic, talent van Lazio Roma. Wat zei je er net bij? Die moet goed geschreven zijn?
Nee, we letten niet op spelfout. Parejo, de middenvelder van Valencia, waar we naar op zoek waren. Prachtige voetballer. Pjanic met het logo van Piemonte. Door portretrechten mag hier het logo van Juventus niet afgebeeld worden. Jullie zagen hier ook weer een afbeelding van de compaan van De Vrij in de verdediging bij Inter, Skriniar. De keeper, de Duitse keeper, Ter Stegen. Je kon misschien ook twijfelen met Neuer. Maar ook hier, de echte kenners haalden hier weer Ter Stegen uit. De laatste twee, we waren uiteraard op zoek naar Van Dijk. En als allerlaatste met de Marokkaanse vlag, Hakim Ziyech. Dat waren alle antwoorden. Dan wil ik nog heel eventjes kort het woord aan Rick geven. En ik wil jullie wel eens bedanken voor jullie deelname. En wellicht tot de volgende keer. Dankjewel Daan. Ik wil jullie ook graag bedanken voor het meespelen en kijken. Ook alle ouders die hebben meegekeken en uiteraard niet hebben voorgezegd. Ook namens Ruud Willems en Harold Kuipers bedankt. We willen nog een keer de sponsoren bedanken. We gaan druk aan de slag met nakijken. Dat zal ergens in het weekend worden dat wij de rangschikking klaar hebben. En we gaan die presenteren via Nederweert24 op Facebook en op de site. En de prijswinnaars krijgen uiteraard zelf bericht, persoonlijk. Nogmaals bedankt en tot een volgende keer. Yes, doei!